Hallo lieve onderfamilie. Blij om jullie weer eens te zien. Nou, ik ga jullie eigenlijk wanneer ik vlog doen. Zeggen wanneer ik vlog op welke dagen. Mijn lievelingskleuren en eten die ik lekker vind. Wat mijn lievelingseten is. En welke dieren ik hou. En om welke sport ik zit. Nou, op welke dagen vlog ik? Nou, dat is heel simpel. Maandag, woensdag en donderdag. Dus dan zou ik zeker kijken en abonneren. Alsjeblieft, abonneer. Nou ja. Mijn lievelingskleuren zijn rood en wit, roze, paars en blauw. Ja, dat was mijn lievelingskleuren. Mijn lievelingsdieren zijn natuurlijk kittens. En die heb ik ook. Die laat ik eigenlijk ook zien. En ja, mijn lievelingseten is... ja, macaroni en spaghetti. Beetje simpel. Nou ja, dat was het. Maandag, woensdag en donderdag vlog ik. Dus dan zou ik zeker even kijken. En hopelijk doen jullie dat. Dan laat ik nu even mijn kittens zien. Want die zijn echt zo schattig. Nou, je ziet mijn broer een beetje misschien vloeken. Nou, ik ben nu beneden. Kitty, Noekie, kom eens. Nou, dan roep ik ze. Kitty, Noekie. Nou, hopelijk komen ze. Kitty, Noekie. Kitty, Noekie, hier. Ze komen niet. Misschien zijn ze daar. Het is moeilijk om ze te vinden, want ze zijn niet groot, niet klein. Beetje middel. Zijn ze ook al niet. Beetje stom. Kitty, Noekie, hier. Hi, Noekie. Kom eens. Moet je op de camera? Noekie, kom eens. Hij zit daar. Ik weet niet of jullie het zien. Kitty, kom. Hier. Kom dan. Zie je dat? Ja, dat is de camera. Kom eens even op de foto. Dit is Kitty. Zeg zij. Hi. Nou, jij bent weer klaar. Ga maar spelen. Noekie, hier komen. Ik pak ze even hoor, dus je kan zien dat ik er niet meer ben. Wow, ik heb hem. Nou, dit is Noekie die snel weg wil. Zeg even hoi. Oké, dus zie je. Doei. Nou, dat waren onze kittens. Kitty, kom je nog even dag zeggen? Je houdt wel van knuffelen. Dag. Dag allemaal. Nou, ze waren een beetje klaar mee. Nou, dat zijn mijn kittens. Ze zijn best wel groot geworden, maar het is ook best wel lang geleden dat ik gevlucht heb. Kijk ze daar staan. Ik weet niet of jullie het zien. Geen idee. Nou ja. Ik vond het echt een hele leuke vlog. Ik doe elke maandag, woensdag en donderdag. Dus ik hoop dat jullie dan kijken. En ja, hopelijk kijken jullie. Abonneer op mijn kanaal. En ja, abonneren hè. Iedereen vraagt wil je abonneren op van de Colin. Abonneer op het kanaal. Oké, hopelijk abonneren jullie. En ja, dan zie ik jullie woensdag weer. Doei! Doei! Abonneer op mijn kanaal en doei!